Lange Quattro. Mensen, vorige week, een meneer af. Komt mijn vriendin om me toe. En mijn vriendin is een Maastrichts meidje, hè. Veronique, chic, Oetwiek. Veronique zegt kwatser. We moeten naar Chicago. Ik zeg Chicago? Waarom Chicago? Maar ja goed, Veronique was moe, lang gewerkt, de ganse week gewerkt, ik gewerkt. We moeten eraf uit. Ik snap het wel. Maar goed, Chicago, prima. Alleen op dinsdag ging er maar één vlucht naar Chicago. En dat was vanuit Brussel. Dus ik met Veronique in de wagen naar Zaventem. We parkeren de wagen. We rennen naar de incheckbalie. En vlak voor het inchecken zit Veronique. Kwatser, hadden we de piano maar metgenomen, hè? Ik zeg, de piano, wie zou dat dan? Ja, zei het. Daar liggen de tickets op. Lange Quattro.